burgemeester Hans Wagener, u bent ook meteen naar de brand gekomen? Ja, onwerkelijk. Ik werd gebeld, het was zo tegen 4:15 door mijn ambtenaren, dat het brandt bij Abel. Ik dacht even, ik zit in een droom, dit is onwerkelijk. Ik ben meteen in de auto gestapt, maakte me enorm zorgen om het gezin wat daarnaast woont. En er woont ook nog een ander bewoner naast in een ander huisje. Daar was mij meteen duidelijk toen ik aankwam, ze stonden allemaal buiten te wachten dat het met hun goed gaat. En dat was mijn eerste, ja, dat was eigenlijk mijn eerste gedachten gingen uit van hopelijk is er niemand gewond geraakt. En mijn tweede gedachte is, hier gaat wel het levenswerk van twee zeer ondernemend echtpaar, om het zo te zeggen, die brandt hier voor hun neus af. En dit vraagt toch wel om aandacht, onbegrip. Ik krijg er geen woorden voor eigenlijk. Wat kunt u de bewoners, ondernemers bieden? We bieden hun alle hulp die geboden kan worden. Dus zeker wat te regelen is aan nood. Ze hebben alles verloren. Dus van kleren tot aan onderkomen. Dus daar gaan we ze bij helpen. We gaan kijken hoe we ze kunnen helpen bij hoe het verder moet met hun zaak. Het is een zeer verankerd gezin in de gemeenschap. Ja. Ja, 19 jaar lang hebben zij hier hun onderneming gehad en nu volledig verloren. Ja, dat is nu in ieder geval dit gedeelte van hun onderneming is helemaal weg en afgebrand. Dit is de basis, het is een heel bekend locatie, ver in de regio, met heel veel boekingen. Een huwelijkslocatie is het ook. Dit is een drama voor hun en natuurlijk ook wel voor de hele gemeenschap. Ja. Hoe moet het nu verder met die boekingen? Want er zouden hier trouwerijen gaan plaatsvinden. Ja, dat is een hele goede vraag. Dat is eigenlijk een vraag die je het beste aan de ondernemer zelf kunt stellen. Ik kan me wel voorstellen dat ze daar heel veel solidariteit bij ontvangen uit de gemeenschap, van collega's. En ook wij als gemeente gaan kijken van hoe we ze kunnen helpen de komende tijd. Maar hoe dat nou zich precies uit, dan zullen we daar toch eerst moeten kijken om hoeveel het gaat. Maar het is wel een van de eerste zaken die ook bij hun opkomt. Dan zit je nog in zo'n diepe persoonlijke situatie en dan gaat dit ook natuurlijk meteen door je hoofd. Ja. Ja. Eerst troost dan nu maar. Ja, dat is ook de hoofdreden waarom ik ben gekomen en dat probeer ik het zoveel mogelijk